Hoe vaak heb je het werk al gezien van beroemde schilders als Van Gogh, Rembrandt of Rubens? Waarschijnlijk al meer dan eens. Maar wist je dat wanneer je naar die schilderijen kijkt, de kans bestaat dat je maar een deel van de werkelijkheid ziet? Onder het oppervlak kan zich een geheel andere voorstelling bevinden, onzichtbaar voor het blote oog. De wetenschappers van Universiteit Antwerpen zijn erin geslaagd een scanner te maken waarmee zij nu beter dan ooit door schilderijen heen kunnen kijken. Ze brengen afbeeldingen die soms honderden jaren verborgen zijn gebleven aan het licht. Sinds 2007 wordt er aan de Universiteit Antwerpen onderzoek gedaan naar verborgen schilderijen. Het onderzoeksteam bestaat uit chemici onder leiding van professor Koen Janssens. De techniek die zij gebruiken is röntgenfluorescentiestraling, ook wel XRF genoemd. Dit is een techniek waarmee de chemische opbouw van materialen bekeken kan worden. Professor Janssens en zijn team zijn de eerste ter wereld die deze methode gebruiken om naar verborgen schilderijen te zoeken. In het Groeningen Museum in Brugge werkt het team aan een van hun nieuwste onderzoeksobjecten. We gaan een werk van Hans Memling bekijken en dat heet De Moreel Triptiek. Dit drieluik werd gemaakt in opdracht van de familie Moreel als altaarstuk bedoeld voor hun grafkapel. Hans Memling was een belangrijke Vlaamse schilder. Zijn precieze geboortejaar is onduidelijk, maar vermoedelijk werd hij in de jaren 30 van de 15e eeuw geboren in het Duitse Seligenstad. Daarna bracht hij een groot deel van zijn leven door in Brugge. Het drieluik dat hij maakte in opdracht van de familie Moreel laat vader Willem Moreel samen met zijn vrouw en kinderen zien. Willem Moreel was een belangrijke man in de 15e eeuw. Hij was grootgrondbezitter en burgemeester van Brugge. Samen met zijn vrouw Barbara van Vlaanderberg kreeg hij 18 kinderen, waarvan 16 op het drieluik zijn afgebeeld. We zien dus in het midden drie heiligen met Sint Christoffel die Christus draagt. En op de twee zijpanelen zien we de familie Moreel zelf. Links zien we de heren met dus vader Moreel en zijn zonen. En rechts mevrouw Moreel met haar vele dochters, geflankeerd door Sint Barbara. Wanneer je goed naar het oppervlak van de Moreel-triptiek kijkt, zie je dat er groene verf doorschijnt op plekken waar dit niet overeenkomt met de achtergrond. Bij dit altaarstuk vermoeden we dat het er oorspronkelijk anders heeft uitgezien dan nu. We denken dus dat er onder het oppervlak zich voorstellingen bevinden die nu niet zichtbaar zijn. De onderzoekers hebben de XRF-scanner naar het museum gebracht. Deze zal in de komende uren het schilderij laagje voor laagje in kaart brengen. Het scannen zal veel tijd in beslag nemen, omdat echt elke vierkante millimeter separat moet bekeken worden. In de volgende 24 uren zullen we met de scanner punt für punt de Oberfläche von der Schilderei scannen und naast dat noch sommige Punkte mit dem Portable XRF-Toestel meten. Dit Portable XRF-Toestel kijkt naar de opbouw van de verflagen in een schilderij, maar werkt hierbij veel sneller dan een scanner. Tijdens het scannen mag er naast de onderzoekers niemand in de buurt van het schilderij of de scanner komen, want als één van de twee tijdens het proces ook maar 1 millimeter zou verschuiven, zou dit een vertekend beeld van de onderliggende verflagen opleveren. Wat zal er onder het oppervlak van het Moreel-triptiek gevonden worden? Deze week schilderde ik een groot ding met twee naakte torsen, twee worstelaars, een pose van verlat. En dat bevalt mij uitmuntend. Deze woorden schrijft Vincent van Gogh in januari 1886 aan zijn broer Theo.
Van Gogh maakt deze schets tijdens zijn studietijd aan de Kunstacademie van Antwerpen. Hier heeft hij zich eerder die maand ingeschreven. De traditionele academische onderwijsmethode vervelen Van Gogh al snel. Na 2 maanden houdt hij het voor gezien. Na zijn studietijd verhuist Van Gogh naar Parijs. Daar woont hij bij zijn broer aan de rue Le Pic in de wijk Montmartre. Kunsthistorici hebben lang getwijfeld of Van Gogh zijn schets van de twee worstelaars had meegenomen. Aan deze twijfel komt een einde in de herfst van 2010. Dan wordt in het Kloller-Müller-museum door professor Janssens en zijn team een bloemstilleven gescand. Ondanks vermoedens dat het hier om een schilderij van Van Gogh gaat, staat het te boek als schilder onbekend. Het team wordt tijdens de scan bijgestaan door vaste partner kunsthistoricus Joris Dik van de Technische Universiteit Delft. Waarom werd er nou getwijfeld aan de toeschrijving van dit bloemstilleven? Dat heeft eigenlijk met 3 dingen te maken. In de eerste plaats gaat het om een heel groot schilderij. Ongebruikelijke grote afmeting voor Van Gogh uit die tijd. Het tweede raar is eigenlijk de plaats van de signatuur. Die staat op een plaats waar die eigenlijk niet hoort. Hè? Andere schilderijen zijn op andere plekken gesigneerd. Het derde punt is de enorme overdadigheid van bloemen in het schilderij. Bloemen niet alleen in de vaas, maar ook naast de vaas. En dat is iets wat je helemaal niet ziet in de andere bloemstilleven van Van Gogh. Met de scanner zien de wetenschappers onder het oppervlak een tweede schilderij. De gebruikte verfpigmenten en schilderstijl blijken gelijk aan het werk van Van Gogh uit die tijd. De schets van de twee worstelaars waar Van Gogh zijn broer had over geschreven, is eindelijk teruggevonden. Zelf was hij over dat onderliggende schilderij heel erg tevreden. Maar zijn docenten dachten daar anders over. Die waren daar eigenlijk helemaal niet over tevreden. En zeiden tegen Van Gogh dat hij eigenlijk beter nog maar eens een keer 2 jaar tekenlessen kon gaan nemen. En dat was het punt waarop Van Gogh besloot om Antwerpen achter zich te laten en naar Frankrijk te gaan om daar zijn carrière voor te zetten. We weten dat Van Gogh in zijn Parijse periode meerdere van dergelijke bloemstillevens heeft gemaakt. En we gaan er dus vanuit dat hij het doek met de twee worstelaars uit Antwerpen heeft meegenomen en in Parijs heeft overschilderd. Vanaf het begin van de 20e eeuw ontwikkelt men de interesse om onder het oppervlak van schilderijen te kijken. De eerste techniek die hiervoor wordt gebruikt is traditionele radiografie, beter bekend als röntgenstraling of X-straling. Radiografie is hetzelfde als als je bij de dokter gaat als je een gebroken arm hebt. Je plaatst een X-stralenbron voor het object, in dit geval de arm, en een gevoelige plaat of een film achter de arm. En dan neem je een beeld van de X-stralen die er dwars doorheen gaan. Je krijgt daar een contrastbeeld, wit-zwart, omdat je bot veel dichter is qua structuur en dus de X-stralen beter tegenhouden dan het zachte weefsel rond. Zo'nzelfde contrastbeeld krijg je wanneer je röntgenstraling toepast op schilderijen. Een tweede techniek wordt uitgevonden in de jaren 70. Met behulp van infraroodreflectie slagen onderzoekers erin om zwarte koolstofschetsen onder schilderijen te zien. De XRF-scanner is de nieuwste ontwikkeling. Met deze scanner, met deze nieuwe techniek, kunnen we veel duidelijker en preciezer de beelden gaan bekijken en veel duidelijker zien welke composities zich onder het oppervlak bevinden dan met de traditionele radiografie. Bij X-stralentechniek of bij de scanning X-stralentechniek kunnen we de beelden preciezer bekijken, krijg je duidelijker informatie, omdat we op een heel andere manier te werk gaan. Dat verschil zit hem in het gebruik van de röntgenfluorescentiestralen. Op de scanner zit een buis die een X-stralenbundel uitzendt op het schilderij. Deze X-stralenbundel reageert met de materie. Vervolgens stuurt iedere verfatoom een eigen golflengte uit, die wordt opgevangen door 4 detectoren. En die geven aan welke elementen in dat deel van het schilderij zitten, bijvoorbeeld kwik, barium, zink of ijzer.
Met behulp van deze informatie kan de kleur bepaald worden. Door de informatie uit verschillende plekken in het schilderij te combineren, kunnen specifieke beelden worden gemaakt. Wanneer deze beelden over elkaar worden gelegd, wordt de onderliggende voorstelling zichtbaar. We hebben onze scantechniek voor het eerst uitgeprobeerd op dit schilderij, die we speciaal daarvoor laten maken hebben. Je ziet, er staan een aantal verfstreken op, over en onder elkaar. En we weten precies welke dingen daarin zitten. Dus het is ideaal om uit te proberen en om die uit te testen. Hierna moet de scantechniek nog een laatste proef doorstaan. De scan van het werk van een van 's werelds bekendste oude meesterschilders, Vincent van Gogh. Onder het oppervlak van bekende schilderijen kunnen zich verborgen schilderingen bevinden. Wetenschappers van de Universiteit Antwerpen hebben een scanner gebouwd die onderliggende verflagen tot in detail en kleur tevoorschijn kan halen. Maar voordat de scanner gebouwd kan worden, moet de scantechniek nog een laatste proef doorstaan op een schilderij van Vincent van Gogh. Zijn schilderij Grasgrond uit 1887 wordt vanuit het Kröller-Müller Museum naar een laboratorium in Hamburg vervoerd. Al eerder was met behulp van traditionele röntgenstraling onder het landschap een portret gevonden. Alleen konden de details en kleuren nog niet duidelijk in kaart worden gebracht. Met de XRF-techniek kan dit wel. De onderliggende schildering blijkt een portret van een boerin te zijn, dat de onderzoekers meteen doet denken aan een van Van Goghs meest beroemde schilderijen, de aardappeleters. De boerinnenkop die we zichtbaar hebben gemaakt onder grasgrond behoort eigenlijk tot een grotere reeks van studies die Van Gogh heeft uitgevoerd als voorbereiding op de aardappeleters. Die reeks noemt men soms ook boerentronies. Waarom is het eigenlijk dat Van Gogh zijn boerinnenkop heeft overschilderd? Wel, er zijn twee redenen voor aan te geven. Eén is een prozaïsche, namelijk het feit dat hij kort bij kas zat en dat hij dus eigenlijk zijn oudere werken heeft overschilderd met nieuwe. Een tweede reden is het feit dat eens hij uit Nederland weg is, zijn stijl van schilderen heel hard verandert en hij dus eigenlijk afstand neemt van zijn vorig werk en het daardoor heel wat minder belangrijk voor hem wordt. En het kan dus overschilderd worden. Het onderzoek in het laboratorium in Hamburg is voor de onderzoekers het bewijs dat de XRF-techniek succesvol is. Het is zo dat mijn collega Matthias Alfeld begonnen is met het bouwen van een toestel dat je in het museum zelf kan gebruiken. En hebben we veel tijd en geld daarin geïnvesteerd om te komen tot dit toestel die ongeveer 60 bij 60 centimeter binnen de 24 uur kan scannen. Een van de nieuwste onderzoeksprojecten van de wetenschappers is een drieluik van de Vlaamse schilder Hans Memling. Het moreeltriptiek. De vraag is of dit schilderij er altijd zo heeft uitgezien. De kunsthistorische interpretatie van de verborgen schilderijen is een belangrijk onderdeel van het onderzoek van de chemici. Op het moment dat de chemische beeldvorming is afgesloten en de chemici klaar zijn, dan begint eigenlijk pas het werk voor de kunsthistorici, omdat al die beelden natuurlijk ook geïnterpreteerd moeten worden. Dit gebeurde bij de scan van het portret van Don Ramon Satué van de Spaanse schilder Francisco Goya, eigendom van het Rijksmuseum. Francisco Goya was een schilder en graveur uit het eind van de 18e, begin 19e eeuw. Een van zijn beroemdste werken is een serie van etsen die Goya maakte in de tijd dat Napoleon Spanje bezette. Zij laten de gruwelijke gebeurtenissen uit die tijd zien. Onderdrukking, verdriet en moord. Het portret van Don Ramon Satué kwam voor routineonderzoek naar het atelier van het Rijksmuseum. Het schilderij had altijd al een heel onrustig oppervlak gehad en ook een geschiedenis van een beetje opstaande verf. En we vroegen ons af wat er eigenlijk aan de hand was met het schilderij. Dus gingen we naar de Universiteit van Antwerpen toe en vroegen aan hun of zij dat scanning macro-XRF zouden kunnen doen aan dit schilderij. De scanner wordt overgebracht naar het Rijksmuseum. Hier ontdekken de wetenschappers dat er onder het zichtbare portret een tweede portret van Goya zit. Ja, met die scans die met de apparatuur uit Antwerpen zijn gemaakt, kunnen we eigenlijk het schilderij vrij letterlijk gaan afpellen nu en door het oppervlak heen kijken. En als we dat doen, als we onder het oppervlak kijken, dan zien we op dit beeld in de eerste plaats de verdeling van lood-wit. Dat laat een beetje zien dat we met een zittende figuur te maken hebben. We zien ook alvast wat
militaire decoraties. Daaronder zien we ook de verdeling van het rode pigment. Hè. Dat is heel anders. Dus hier een soort van sjerp. Met ook weer iets van medailles en een wat hogere kraag. Handen heel anders. Hè. Hier zien we niets, een klein beetje zijn rechterhand laag hangen. Op het beeld van IJzer zien we dat nog veel duidelijker. Hè. Weer die medailles en de epaulettes op zijn schouder. En als we al die verschillende grijs plaatjes nu inkleuren, hè, dan krijgen we een soort van kleurreconstructie. En dan zien we dit. Een duidelijk militair figuur met hele herkenbare en voor een gedeelte ook identificeerbare medailles. Zijn gezicht hebben we helaas niet zichtbaar kunnen maken. Daarvoor is te veel overlap met het oppervlakteschilderij. De figuur wordt herkend als generaal. Deze generaal die hier is afgebeeld is van Franse origine. Hè, dus stamt uit de korte tijd dat de Fransen in Spanje de baas waren tijdens de Napoleontische oorlogen. Maar de Fransen vertrokken ook alweer heel snel na een aantal jaren. En dan is het bezit van dit soort, van zo'n portret niet heel erg handig om aan je muren te hebben. Dus dat zou in dit geval ook eens een keer de reden kunnen zijn waarom het is overschilderd. Aan het oppervlak van schilderijen vinden allerlei chemische reacties plaats, doordat de verf in aanraking komt met elementen als vuil- en zoutdeeltjes. Hierdoor treedt verkleuring op. Zo'n kleurverandering is te zien bij het schilderij De Aanbidding der Koningen van Rubens. Doordat zoutdeeltjes vanuit de lucht op het schilderij landen en doordringen in de bovenste laag van de verf, veroorzaken zij een reactie. Hierdoor ontstaat een nieuw materiaal dat heel lichtgevoelig is. Wanneer het licht hier opkomt, verandert de kleur langzaam van rood naar zwart of grijs. In dit schilderij staat er op de voorgrond een belangrijke figuur met een vlammend rode mantel aan. En een deel van die mantel wordt grijs-zwartachtig. De onderzoekers ontdekken dat Rubens voor het schilderen van de mantel specifieke verf had gebruikt. Deze verf heet vermiljoenrood en bevat kwiksulfide. We vinden dat bijvoorbeeld al in Pompeji bij de Romeinse fresco's. Pompeji is vlak naast de zee. Je hebt daar dus heel veel natriumchloride deeltjes. En die hebben dus een belangrijk deel van die fresco's van rood naar zwart ook doen verkleuren. Via hetzelfde mechanisme. In latere jaren raakt die vermiljoenroodverf uit gebruik. Dus als we overgaan naar de 19e eeuw, bijvoorbeeld naar Van Gogh en tijdgenoten, daar is het degradatie van kwiksulfide niet zo belangrijk. Maar er zijn wel andere pigmenten, voornamelijk gele pigmenten, die voor problemen zorgen en die ook van kleur veranderen. Het gaat hier dan over chroomgeel en cadmiumgeel. En dat hebben we recent ook bestudeerd. Musea kunnen deze kennis over verkleuringsprocessen gebruiken om hun conservatietechnieken te verbeteren. Na 24 uur is het zover. De scanresultaten van Memlings moreeltriptiek zijn binnen. We zien hier eigenlijk in het rechterpaneel enkele opvallende verschillen tussen wat we visueel kunnen zien en wat er zich onder het oppervlak bevindt. Wat we hier zien is eigenlijk dat oorspronkelijk er slechts 4 dochters op het schilderij stonden. Terwijl de anderen die hier op de tweede rij staan eigenlijk in een tweede fase zijn toegevoegd. Als we nu naar het linkerpaneel gaan, daar is er ook wel wat veranderd. Hè. Als we bijvoorbeeld kijken hier in het lood en het strontiumbeeld, de oudste zoon, die nu vrij dicht bij zijn vader staat, dat die origineel wat verder stond, dat die eigenlijk hier stond. Hè. We zien eigenlijk in de X-straalbeelden 2 maal het hoofd van de zoon. Waarom is dat? Dat is omdat deze kleine jongen hier is in een latere fase bijgevoegd en dus werd de oudste zoon zijn positie gewijzigd. De scanner laat ons zien dat Memling door de jaren heen de compositie van zijn schilderij veranderde om rekening te houden met nieuwgeboren kinderen. Wat kunnen we nu afleiden uit al hetgeen dat we hier geobserveerd hebben? In eerste plaats uiteraard dat de familiemoreel in Brugge een heel rijke en machtige familie was. Ze waren in staat van een kunstenaar zoals Hans Memling een altaarstuk voor hun grafkapel te laten vervaardigen. Maar niet alleen dat. Terwijl dit kunstwerk werd vervaardigd door Memling,
bleken ze ook in staat om wijzigingen in hun familiesituatie te laten voorstellen. Daarnaast hield Memling ook rekening met persoonlijke veranderingen van de familieleden. We zien hier de oudste dochter die dus in het visuele, in de visuele foto hier het habit van een Dominicaanse non draagt. Dan zien we in het X-straalbeeld andere kledingstijl. Dan zijn er nog meer subtiele wijzigingen die te maken hebben met de oudere leeftijd, laat ons zeggen, van de moeder en haar oudste dochter. Die worden in de loop der jaren een beetje meer gevuld, weergegeven. En niet zoals in de originele versie als redelijk ranke dames. Het revolutionaire onderzoek van Koen Janssens en zijn team heeft de wetenschappelijke wereld versteld doen staan. Met hun scanner vliegen zij de wereld rond om beroemde schilderijen te onderzoeken. Dus wat we in de volgende maanden, dus in april, mei, gaan doen, is iets nieuws. We gaan onze scanner naar Los Angeles in de Verenigde Staten sturen om daar een van de schilderijen van het Getty Museum te gaan analyseren. Maar ook werken van de Vlaamse primitieven, zoals de schilder Jeroen Bos, en meer werk van Van Gogh staan te wachten. Concluderend kunnen we wel zeggen dat er eigenlijk nog heel veel werk te doen is in de komende maanden en jaren met onze scanner. Volgende week in Behind the Science duiken we de riolen in op zoek naar drugs. Door te kijken naar menselijke uitscheidingsproducten kunnen we zien hoeveel drugs er in een bepaald gebied gebruikt worden. Dit is een cocaïnepiek zelf en verder zie je ook nog ecstasy, amfetamine en heroïne zitten.